Sa kinang mitadunay, kumibiralo porta pavor, magaro perfume na bopia. Cuando pienso en tu cruz y en todo lo que has dado, no puedo hacer más que postrarme y adorar. Als je deze video op je werk kijkt, klik hem. Y lo que me está, a ver, me inta también, me que adorar, Señor. Nos por tu asiento, hermano. Sí, Duishi. Me quiero extender un bom bini para el hermano que acaba de llegar. Nós vamos passar de nossa parte de Sabbath School com nosso irmão Steven Cristina. E eu chiquitinho, nós por vai para trás, que está aqui na Sabbath School. E assim na não também por rainha ng pang celestial for de Deus. Brother Steven? Sim. Feliz sábado. Een gezegende Sabbat. Sou contento de exportar dingen kast die Senhor awe meinda. We zijn blij om hier te zijn in de huis van de Heer vanochtend. Yes, we doen natuurlijk een bombini, especialmente no nosso irmão Wing, diretamente voor die Corsau. We willen iedereen een harte welkom heten. Sí. Vooral onze broeder Wien vanaf uit Curaçao. Yes, e dames ook gesteld voor jou. En ook zijn vrouw en zijn zoon. Ja. E tu nos outro humana. En iedereen van harte welkom. Ok. Bueno, vamos bij een palabra oração. Laten we erbij zijn om te gaan bidden. Dat is santo, dank je Senhor para e meinda aqui. Lieve Vader, bedankt voor deze mooie dag. Caminha junto nós estudamos a palavra. En ook omdat als we gaan in uw woord studeren, Inspirar-nos a meinda. inspireren ons vanochtend. Assim nós por estudiar e compreender o qual a palavra dizia. En zodat wij kunnen bestuderen en begrijpen wat uw woord aan ons zal vertellen. Acompanhar-nos de lesstaten, nós te pedimos em nome de Jesus. Begeleid ons gedurende de les. Dit vragen we in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amém. Amen. Ok, nós te continuar, We gaan verder. caminho se queda, via Waar, passar. waar wij vorige keer zijn gebleven. Ok, agora bom, tu rende participar, onderat? Dus ik wil jullie allemaal herinneren, we gaan allemaal meedoen. Você sabe que não tem predicação, então. Dat is geen preek. Ok. Bueno, dus nosso estudo vai passar e primeira bestia, e de dois, e também e dragão. We hebben vorige keer de eerste beest en de draak bestudeerd. Ja, ja. E de dois bestia. En de tweede beest. Ok, pero ainda nós não a breakdown para saking e dois bestia aqui da. Maar we hebben niet helemaal uitgepluist wie deze twee beesten zijn. Door que nós adventista, Omdat wij Adventisten zijn, nós sabe
quem é promê die dos está. Wij weten wie is de tweede. De E tweede promê que é die dos. de eerste en de tweede beest. Niet alle Adventisten. Sorry. Yeah. Sorry. Pero, Maar- manena de visa Zoals ze zeggen, is not what you know, is niet wat jij weet. it's what you can prove. Oké, dat kan ik niet vertellen. Is niet wat je weet, maar is wat je kan proeven. Oh, oké. Yes. Want je kan, ja. Yes. So, como nós probele com escritura? Hoe kunnen we dit laten zien met het woord van God? E promê bese nós pobisa, ok, essa aqui de wat de sistema papal. Oké, we zeggen van de eerste beest, dit is een pausdom systeem. E segundo bese, Estados Unidos. Tweede beest, oh, dat is Amerika. E dragão, Satanás. De draak is Satan. Ok, dus is ei bossa, pero como vou prover? Dat weten we allemaal, maar hoe ga je dat laten zien aan de mensen? Ok, so o primeiro ponto tá, nós chega se mamba sana saco e guerra de Kiko. E de Kiko Wat guerra hebben tá. we vorige keer gesproken? Dat dit is een oorlog van wat? Juist, de Revolution de 3. Guerra de Kiko. Openbaring 13 zegt het, oorlog van wat? Juist, Kiko é dragão que, Kiko Dios que, de Revolution de 4. Wat wil de draak en wat wil God? Nou kan je, dat kunnen we vinden in Openbaring 14. Ok, sala abierta, tu rende por Dus iedereen kan wat zeggen. ok, na visa adoração. Ok, tu rende Dat de is eens aanbidding. de guerra de adoração? Iedereen is eens dat er... Is iedereen met het woord aanbidding? Dat Ja. Satan en God allebei aanbidding wilt? Zijn Oké. jullie allemaal eens? Ok. So, como nós por prova, nami dois textos. Também texto que demonstra que Satanás quer adoração e texto que Deus te pede adoração. Hoe kunnen we laten zien dat God wil aanbidding en Satan wil aanbidding in de Bijbeltekst? Ok. Yes. Tem romanco porque mostra que Satanás quer adoração. Kan iemand een Bijbeltekst pakken waar daarin staat dat Satan wil aanbidding? Ok. Tem romanco? Ok, esse is Mateus 4. Ja. Ok, laten we bijna. Oké, dan gaan we kijken even naar Matthäus. Yes, Mateus 4. Matthäus 4. Ok. So, sexta da bisa ko inanang ito mostra ko diablo te pidi adoração na Jesus. De zuster zegt dat daar vraagt Satan voor aanbidding. Dus dat Ok, let's read. Heb je een vers, een versículo speciaal? hebben jullie die speciale Bijbeltekst? 9, ok. Oké. Laten we zeggen. Ela bise, tur e kosna akilo midunabo si botire bo kurpa abou i adorami. En zeide tot hem, als deze dingen zal ik u geven, en die gij nedervallende mij zult aanbidden. Ok. So, awo, nos ting e sundi e dragão que te pidi adoração. Dus nu hebben we de ene van de draak die hij vraagt voor aanbidding. Ok, en do teu romanga woti undi diosa woku te pidi adoração. Even iemand anders waar God vraagt voor aanbidding. Een Bijbeltekst die God Yes. zegt, ik wil dat jullie me aanbidt. Heeft iemand een Bijbeltekst erover? So, karabong, it's not what you know, it's what you can prove. Ja, is niet wat je weet, maar wat je kan laten zien. Yes, prove me with the Bible. Ja, Okay. zuster Naomi. Yes, Naomi. Ok, Openbare 19, Revelation 9, versículo 10. Kiko etabisa. Ja, wat zegt het? Ja, Openbaring 19, quantum? 19 vers 10, Eloise. Vers 4. 10. 10. Oké, zeg het volgende. En ik viel neder voor zijn voeten om hem te aanbidden. En hij zeide tot mij, zie dat gij dat niet doet. En ik ben uw mededienstknecht en uw broederen die de getuigenis van Jezus hebben. Aanbid God, want de getuigenis van Jezus is de geest der profetie. Ok.
Pero el texto aquí te muestra que el ángel debe adorar a Dios. Oké, maar deze Bijbeltekst, de engel verwijst naar die persoon om te zeggen, jij moet God aanbidden. Juist. Pero tem texto que dice que Dios me está pidiendo adoración direct. Maar Éxodo 23. Oké. Dus we in de Bijbel, brother. oké, omdat er is een Bijbeltekst die specifiek zegt dat God zelf vraagt voor aanbidding. Wat? Hij zegt, Éxodo 20, versículo 8, la visa. We gaan 3. Exodus 20, vers 3. Oké, de visa. Bonomachting otro Dios mi delante. Oké. Je zal geen andere goden voor mij, laat me kijken. Gij zal geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Oké, laten we ons ten texto aqui de mente. Het is bom sim. Het is bom para nos analisar. Pero nam un texto que visa adorar a mí. Oké. Laten we deze tekst goed in onze achterhoofd bewaren. Het is Ja. een goede tekst, maar we moeten wel een Bijbeltekst hebben die zegt, waar God zegt, ik wil dat jullie mij gaan aanbidden. Juist, laten we ons poner ons dedo in Éxodo 23, nós estamos bem aqui, We zetten onze vinger op de Bijbeltekst van Exodus 23, zuster Naomi. Yes. Ja, aan die Oh, broeder Elton. Sim. Oké. Vers. Ja. Ja. Oké, vers Ja, 7. Openbaring 14, 7. E ela disse no voz alto, teme Deus e dune glória, a sombra e hora de juízo llega e adorai sunca tras cielo e terra e la man e fuente nan de agua. Zeggende met een grote stem, vrees God en geef hem heerlijkheid, want de uren zijns oordeels is gekomen. En aanbid hem die de hemel en de aarde en de zee en de fonteinen der wateren gemaakt heeft. Oké. Maar, ja, Tá, mas é tremendo. het is ook een goeie. Ok? Então tem texto que diz, adorar Deus estima isso. Não, você Ja. Naomi? Er is een Bijbeltekst dat zegt Ja? over God aanbidden alleen. Ja. Ok. Ja. Juist. Juist. Heel goed, heel goed. Zie. Ja, dat klopt Juist, helemaal. Ja. Juist. Ja. Oké. Dimas, sowieso Dimas. Er zijn meer Bijbelteksten. Is dat Edson die uno? Broeder Edson, heb u eentje die zegt direct ook? Hermana, zuster Jennifer. Zuster Jennifer allemaal? Dus die maar, het is ook van ons adorar eso. E servir eso, de verdad? Waar de Bijbeltekst ook zegt, Salmo 96. Psalm 96. Welke vers? Oké. 26. Vamos wat ik. Aha. Welke? Je moet maar één kiezen, zuster. Ze- Ah. Ja, dat Psalm 96:9 zegt, aanbid den Heere in de heerlijkheid des heiligdoms, schrik voor zijn aangezicht, gij ganse aarde. En die andere is Psalm 39? Maar wat broeder Steven zegt is, we willen een Bijbeltekst waar God zegt zelf, ik. Letterlijk, ik zeg, ja. Ja? Oké. Ja, broeder
Steven, u zal die probleem zelf moeten oplossen. Ja. Ik ben met die bezig en je demi bent wat tekst daar troove in Lucas. Pero met de backry je. Nou, zit daar wat erin. Ja, omdat de zuster zegt dat er geen Bijbeltekst bestaat dat en jullie zullen mij aanbidden. Dus dat blijkbaar bestaat niet. Ja, is dit Jawel? niet het- Zuster Naomi zegt het wel. Oké. Het staat een gewoon. In Lucas, Jesus me avise. Jezus. Se met de purva na cora, se de Lucas 10, rato que permite bem coi beetje. Even kijken in Lucas Zie. 10. Misschien in Nou, maar hoofdstuk 10. nós zie wat nós, dus met de bin back je. Oké, anders gaan we verder en dan komen we weer terug. Se met de bin coi met de coese. Oké. Awo, nós parte com não, primeiro nós vai Éxodo 23 back. Voordat wij teruggaan naar Exodus 23. Sim, mas nós temos problema op grande. Omdat we hebben een hele grote probleem. Hier de visa. Oké, de zuster heeft Lucas 4:8 gevonden. Wat zegt die allemaal? Eu wacht aqui com Lucas. Wel zie. En Jezus antwoordende zeide tot hem, ga weg van mij, Satan. Want er is geschreven, gij zult den Heere uw God aanbidden en hem alleen dienen. Ja. Sei de bom. Dat is ook een goeie. Tem mais também. É outro de Lucas, me acordei preciso. Er Ja? is- Ja, is in Deuteronomius, ja. Juist. Correct. Maar er is nog eentje waar Jezus zegt, die wet, dus die wet in de wet zegt, hou van God en bied hem met al je... al je hart Ja, en ziel juist. en alles. Correcto, zie. Welke Bijbeltekst is dat? Waar Jezus zegt, aanbid God en hou van hem met hart en ziel allemaal. Dat is ook in het Nieuw Testament. Sim, sou hermano que pero tem um testamento. Maar in het Nieuw Testament, Camine susta para ver Je- o dokter aan die lei. waar Jezus met de doktoren van de wet sprak. Juist. Ja, zuster Naomi? In de 3 evangeliën. Ja. Pero nós também com um beetje. Sei tu Oké. põe em mente não? Eh, Começa a funcionar. Het was even om jullie hersenen laten functioneren. Kijken of jullie erbij zijn. Para wanneer jullie orbes aan je tekst, naam is u. Wanneer jullie die tekst vinden, laat ons weten. Oké. Bueno, pero nós temos problema grande, meu irmão. Maar mijn geliefde broer en zuster, we hebben een hele grote probleem. Para sombra, Satanás e dragão que adoração, Omdat Satan, de draak, wil aanbidding. Deus diz em Éxodo 23, adorar a mim só. En God zegt in Exodus 23, aanbid alleen mij. Pero já é banda o Maar aan de andere kant, Revelação 3:5, lá nós lê se. Openbaring 13:15, laten we even gaan zoeken, Openbaring 13:15. E da bisa e aguardo permitindo de para donar você na imagem de bestia. Para a imagem de bestia por papia também. E para se turco esnam com nota adorar a imagem de bestia, aguardo matar. En hetzelfde werd macht gegeven om het beeld van het beest een geest te geven, opdat het beeld van het beest ook zou spreken en maken dat allen die het beeld van het beest niet zouden aanbidden, gedood zouden worden. Oké, dus aqui nós está lomba canti muralha. Dus nu zitten we hoe zeg je dat, met de rug tegen de muur. Ja. Zie. Dus a banda botinco diabo que adoração, Dus aan de ene kant Satan wil aanbidding, Deus que adoração. God wil aanbidding. Diabo deve sair tem que se não adorar me mita matabo.
En de duivel zegt, als je mij niet aanbidt, ga ik je vermoorden. Pero jaya banda Dios tama si bonadere, salva. God zegt ook aan de andere kant, als je niet hem aanbidt, je kan ook niet gered worden. Que menos cinco scoe, lá ons bisa sinki pura king nos está adora. Dus we moeten heel snel gaan kiezen, wie gaan wij aanbidden? So nos ting tambe ku mi podala ba muri ave. Omdat het kan ook gebeuren dat je vandaag neervalt en overlijdt. Yes, então si mi muri ave, king mi tava ta adora, net pro me kuma muri. Dus als ik vandaag kom ik te overlijden, dan is de vraag, wie was ik aan het aanbidden op dat moment voor mijn overlijden? So is sum kubo tava ta adora, Omdat degene die jij was aan het aanbidden, teta bin klein bo. die kom jij jou opeisen. Yes, laat ons een exempel. Judas. Laten we een voorbeeld pakken, Judas. Ja, pro me ku revelation met in Judas. Oké, we gaan naar het boek van Judas voor openbaring. Yes. Então nós também coeure em versículo 9. We gaan het vers 9 nemen. Ok, nós temos. Zijn we daar? Judas, vers 9. Ok, que divisa. Wat zegt het? Ma e arcángel Miguel, ora que estava te pleite com o diabo. Maar Michael, de archangel, toen hij met de duivel twistte, Ok, que divisa. E estava te discutir tocante de quem? en handelde van E curva de Moisés. het lichaam van Mozes. De com. E estava te pleite com ele, e curva de Moisés. Waarom twistte de duivel over het lichaam van Mozes? Aha, Edson? Nelson? Ok, para sombra Omdat- Moisés a desobedecer Deus, dale barranca. Omdat Mozes ongehoorzaamde God door middel van de rots te slaan. Ok, so, diabo a nota e sem emissora, Moisés a peca. Dus de duivel heeft gelijk geschreven, Mozes heeft gezonden. So, king de barranca, Dus wie was de que está rots? representar? Wie representeert of vertegenwoordigt de rots? Jezus, ok, Jesus. Jezus. Ok, so, ela dale Jesus quando via. Hoeveel keer heeft hij Jezus geslagen? Dos via, lá? Ok. 2 keer, hè? Bueno, que mandi, ela dale Jesus, en vez de papia, coe barranca, este Jesus. Dus hij heeft Jezus geslagen in plaats tegen de rots te praten, omdat dat Pa vertegenwoordigt awa Jezus. Juist. E awa di vida, não é verdade? Omdat God is de hemelse water. Ok, so, diablo wo saco Moisés a peca, então te claime wo como DJ. Dus de duivel weet nu dat Mozes heeft gezonden en daarom wil hij opeisen. Ok, pero awo, mi por mira e dalmento de barranca como adoração. Oké, laten we zo kijken. Kunnen we zien dat de slagen van de rots is een manier van aanbidding? Pergunta. Het is een vraag. Ok, manda visa não. De ene zuster zegt van nee, de andere Oké. zuster ook nee. Wie zegt ja, wie zegt nee? Ja? Se we break it down. Huh? Zie? Ja, Mozes was boos geworden, inderdaad. Ok. Nou, que men, lo que me men vou por mira e hecho que ela obedecer e boa wo. Of e influência de inimigo como adoração. Oké, kunnen we dit zien? Omdat hij gehoorzaamde naar de stem van de duivel. Kunnen we dit zien als aanbidding? Doordat hij geluisterd naar de stem van de duivel? Ok. Tremendo. Aha. Oké, die broeder zegt dat alles wat we doen, moet het ter ere van God doen. Dus het slaan van de rots was ter ere van God? Nee. Nee. Nee, Dus dat was- dat is ten ere van de king Uri. Ter ere van wie dan? De duivel. De duivel. De inimigo. Que men de un sentido. King ela adorar. Dus op een ene manier, wie heeft hij aangebeden? Nem momento não é. Op dat moment. De duivel. De duivel. Juist, para sombra. Wat? Oh, zie?
Sí. Omdat de eer en de glorie is aanbidding. Ja. Oké, als we God niet eren en glorie geven, dan gaat niet verloren. Die gaan automatisch naar Satan. Oké, prometo ko ba dyan? Okay, maar ik kom hier op serio. Dus dit is echt heel erg serieus geworden. Paso euri in maharka die beest, ja? Omdat de merk van het beest Nota un assunto solamente di un cos. is geen ding van één ding. Juist, maar zo we onze visa. Is Sunday law. Omdat we zeggen over de zondagwet. Pero ta mas ku zondag wet. Het is meer dan zondagwet. Ta inter eure in un estilo di vida, un karakter eure Het is een manier van leven, het is een karakter. ta kana hibami na recibi es sello di Dios. Die brengt me om het zegen van God te ontvangen. Of in marca di bestia. Of het merk van het beest te ontvangen. Oké, Jennifer. Maar wie zegt? Oké. Pero Ja. ja. Wie zegt otro sí? Oké. Oké. Ja. Oké, zuster Jennifer zegt, het gaat hier allemaal door gehoorzaamheid. Dus ere en glorie. Jij definieert naar wie jij luistert. Ja. Of je luistert naar Satan of je luistert naar God. Aan wie geef je de eer en de glorie? Que me eto birobi peligroso beso Moisés un rato promé dat we adorar a Dios. Het wordt een beetje gevaarlijk, omdat voor die moment van de rots was hij God aan het aanbidden. Então net, oké, danke Dios. Net después el arrepentí. En God zei dan, Ja. nadat hij met dat gedoe met de rots heeft spijt gekregen en tot bekering gekomen, op dat moment spijt Juist. gekregen. Sí. Ja. Correcto. Dit kunnen we ook zelf in onze levens ook plaatsen. Juist. Que mendi, assim me avisa, no momento que eu morri avo, quem botava a adorar, no momento lasto ei. Dus daarom zegt broer Steven, op het moment dat jij sterft, wie was jij op dat moment voordat je ging sterven aan het aanbidden? Juist. Você tá guardo visa, nem maneira que eu morri, assim não vou adelante. Omdat ze zeggen, op de manier hoe ben je gestorven, op die manier zul je wakker worden later. Ok. Pero tem seguro de vida em Jesus. Maar er is een verzekering van leven in Jezus. Solamente de Jesus. Alleen in Jezus. Pesnan com morir de Jesus. Voor degenen die in Jezus sterven. Muriendo, adorando a Dios. Dus stervende in tegelijkertijd God aanbiddende. Ando wake o versículo te continua. De vers gaat verder. E estava a discutir tocando o corpo de Moisés, não atreve pronunciar juízo de maldição contra ele, mas avisa, Senhor, repreendeu. Toen hij met den duivel twiste en handelde van het lichaam van Mozes, durfde geen oordeel van lastering tegen hem voortbrengen, maar zei dat de Heer bestraffen u. Ok, so. Judas 9. Ok, que men die eigenlijk, het mostrar amigo, Satanás não pode penetrar in het corte celestial de Deus. Dus wat deze Bijbeltekst mij zegt, dat eigenlijk de duivel kan niet zomaar, die kan niet binnenkomen in een rechtszaak van God. Que men die bo oração com Deus, bo luta de oração, Dus jouw gebed, je strijdgebed met God, da abo com Deus sa. is alleen jij, God, weet daarover. Para ganhar vitória riba picata entre abo e Jesus. Zodat je kan Riba picar op zonde. overwinning. Overwinning, Dat je ja. overwinning kunt krijgen over je zonden. Juist, maar zo is het de luta de Jacob, den fin de tempo. Omdat dat is de strijd dat Jacob had
En dat is voor ons in de eind der tijden. Ito bisawo ila lucha ku Dios. De Bijbel zegt dat hij heeft met God gestreden. Inoku ende. En niet met mensen. Ibo vence, la vence. En hij heeft het overwonnen. Okay. So Moisés vence. Dus Mozes heeft het overwonnen. Okay, tem umas textos da Bíblia que damos nós que o diabo declama gente of pueblo como diz. Er is nog een... Nou, que o diabo da acusa. Oké, is er nog een Bijbeltekst waar wordt gezegd dat de duivel mensen Acusa, accuse. Ja, accuse? veroordeeld. Veroordeeld, ja. Oordeel, ja, veroordeel. Aha. Hij zegt inmiddels ook. Ja, we hebben gelezen. Ja, we hebben het net gelezen, Judas 9, waar Jezus... Ja, pero un otro. Maar we willen een andere Bijbeltekst waar we zien dat de duivel mensen veroordeelt. Volgens mij is het in Job. Ja, ja, quanto. Ik weet But niet. bom, it's not what you know, Is it's niet what wat you je- can prove. Un ende, un pueblo. Waar Satan heeft... É mesmo coisa que ela fez com Moisés, ela sim outro caminho da wat hij heeft met Mozes gedaan, heeft wat ergens anders in de Bijbel ook gedaan. Het kan zijn tegen een volk of tegen iemand. Ja? Dus Of even een zoeken, tip. broers en zusters. Un tip of tegen een high priest. Ja, hoge priester. Tip, hè? Un tip. Ja. We willen luisteren. Kom op, mensen. We Maar doe nou ook die kijken tip zelf wel. van de Bijbel. Hey, como yo en Vicente Revers. Brother Edson. Zuster Naomi ook. Oké, Matteo. Hij zegt over wanneer Jezus in de graf was. Waar kunnen we vinden? Omdat Satan eiste. Pero me se acusar. Nee, moet een Bijbeltekst zijn dat hij Zie. mensen veroordeelt. Juist. Net als hij met Mozes heeft gedaan. Juist, het is claim, oké. Zuster Naomi. Oké, laten we zwakje de visa, openbaring 12:10. Dan de Romanen te pensen in otro tekst, weet je? Oké. Oké, laten we zwak. Openbaring 12 vers 10 que de visa. E me atende um voz duro, deixando visando war e salvação e poder, e reino nos Deus e a autoridade de Cristo chega, a sombra e acusador de os romanos, que está acusando de dia e noite delante de nos Deus, agora tira a bow. En ik hoorde een grote stem zeggen in de hemel, nu is de zaligheid en de kracht en de koninkrijk geworden onze Gods en de macht van zijn Christus. Want de verklager, onze broederen die hen verklaagden, voor onze God dag en nacht is nedergeworpen. Oké, maar deze tekst aqui de visa, Kiko eta, que men king diabo ta. Oké, deze Bijbeltekst zegt wat de duivel is. Juist. De duivel is een verklager. Pero, tem um caminho que é verklager, Edson? De broeder zegt, er is een Bijbeltekst Nou, waar nou, Jezus zie. zei tegen Petrus dat de Satan wil hem helemaal zeven, helemaal shaken. Juist. Ja? Juist, Dat sei, is een não sei. Bijbeltekst. Oké, laat me bij. Zacarias Jezus- 3. Aan het einde moet Até Hij pergunta eu sei, mete específico. pergunta. camina Satanás está acusando-nos. Sim, direto. Se acusar, mas ela acusar Moisés. Ok, Ela acusa eu também. de Job. Ok, receba-me. Oké, Job 1, vers 8. Sim, que divisa.
eigenlijk Job. Oké, de Job 1:8. En nu Job 2:3. Als we zien Job 2:3, hier zien we dat de Satan kwam klachten indienen, laten we zeggen. Ja, omdat hij... Pero una pregunta. De zuster heeft een paar versen gelezen vanaf 2. Pero, Job, Rabong, esa que da comienzo de su prueba, ¿no? Oké, dit is het begin van zijn strijd. De strijd was nog niet begonnen. El lucha está. Sí. Di Kiko. Sí. Ja. Oké, de zuster zegt dat hier Satan klaagt over Job, omdat ze zegt tegen God, ja, Job aanbidt jou, omdat je geeft hem alles. Dus met andere woorden, zuster Jennifer bedoelt dat Job een hypocriet is, omdat hij God aanbidt, omdat hij krijgt alles. Dus volgens zuster Jennifer, zij ziet hier dat Satan klaagt hem aan bij God. Oké, willen wij versículo 20. Oké, Edson. Juist. Sí. Oké, de broeder zegt, we zien twee verschillende dingen. De ene ding van Mozes, Satan kwam het lichaam van Mozes opeisen. Ja? Omdat Satan zei, dit is mijn lichaam. Het lichaam van Mozes behoort tot mij. Ik eis het op. En de tweede? Oké, en bij Job is dat, heb je voor niets dat bescherming rondom hem gezet? Dus daar zien we wel dat er iets duister achter zit, maar dat is klacht. Pero, ¿quién el acusa eigenlijk? Dios mismo. Dus wie heeft Satan aangeklaagd? Dios God. Juist. Kaya pone Dios wo eigenlijk naar het test. Dus hij heeft God in de tekst gezet. Oké, pero welk versículo 20 de Job? Você pergunta da Job 1, ja, 21. We gaan Job 1:20 kijken. Você pergunta da esta tem éxito com lo que quiera lograr? Dus de vraag is, had hij succes met wat hij had vernomen? Oké, die kom. Nee, waarom niet? Ela queda adorar. Welke versículo te visa? Omdat Job blijft God aanbidden. Juist, você vai dizer, ora Job lanta, as quer su paina e feito su cabeça, ela tira su curva a bogo, su cara tena suela e a adora. Omdat toen stond Job op en scheurde zijn mantel. En schoot zijn hoofd en viel op de aarde en boog zich neder. Men Job adora Dios y no enemigo, uiteindelijk. Dus we zien hier uiteindelijk dat Job ging God aanbidden en niet levende mensen. Oké, si ela queja contra Dios, anterior quem ela dá una razón, Als Job zou bij God zeuren, laten we zeggen,
wie zou hij dan gelijk geven? Ja. Aan Satan. Zie? Ja. Ja. Aho, promego het sombai. E parte di Job aqui. Het bij repetir. De finale Oké. tempo. Wat is met Job gebeurd? Zal het ook gebeuren in de eindtijd? Den que sentido, hè? Bij het En welke, Bij brother. Hermano. ja. In welke manier gaat dat gebeuren wat met Job is gebeurd? Dus kom je erbij mira Job 1 2 ding revolution je stress, hè? Hoe ga ik Job hoofdstuk 1 en 2 in openbaring 13 kunnen zien? Zie, zie. Dus eigenlijk, de aanbidding is alleen voor God. Zo. Dus net als een man en vrouw, of de vrouw naar een man, behoren tot elkaar, alleen. Ja. Dus aanbidding behoort alleen tot God. Alleen tot hem. Tremendo. Brother, Elton, wat is die umpa? Maar keer. Oké, hermana Nela, De zuster heeft een vraag. Oké, de zuster is eens met wat, of begrijpt wat broeder zegt, maar de duivel wil ook aanbidden. Is dat een valse aanbidding dan? Oh, is een valse aanbidding, Pero ja. pode ser, hermana, que men, si Dios so merece adoración, die kon eten pidiendo. Oké, de zuster zegt, oké. Ja. Oké. Ja. Omdat God vraagt voor aanbidding, maar Satan vraagt ook aanbidding, maar die aanbidding voor Satan is vals. Is een valse aanbidding. Juist, Elton. Ja. Ja. Sì, che mandi pronunciano. Ja, Pavimento. Tom. Bisa Da, na da, komplemento mo. Sì. Ja. No, Juist. Satanas. Sim. Sì. Ja. Ja, Jezus heeft wel alles voor jou genomen. Pastor Sebastian? Ja. Ok, worship. Sì, che mandi adorazione a Dios. Sta tambe, ora vado a rivelare il carattere di Satanás. Juist. Sì, sì, sì. Da chi mi avvisa? Herhaal Roman. Nou, Rocco. Nou, ora vou adorar Satanás. Sim. Sim, dus ora vou revelar o caráter de Satanás. Uh-huh. Dan mesmo coisa vou adorar. Oké. Juist. Dus Umbiamas, Pastor Sebastian wil nog wat zeggen? Okay, so when you reveal that character, you mean, it goes out. Yes, okay, so ora conosce o caráter de Satanás. E se agora o treino está met de mídia, dus het show up, je forma está met de revelar quem vai adorar. Oké, zo. Sim. Wauw. Yes. Ja. So, being back,
ora nossa papi di Revelation 3. Oké, terugkomende, als we Openbaring 13 leest, Nota solamente is Sunday law. het is niet alleen de zondagwet. Het is mais coisa. Het is meer dan dat. Het is inteiro carácter, inteiro lo que botar delante de Deus. Het is de hele, je karakter, alles wat jij tegenover God bent. Nós agora com a irmã vai dizer, nota tour adorador of nota tour guardador de sábado, lo receber seio de Deus. Zoals zuster Ellen je heeft gezegd, niet iedereen die de Sabbat behoudt, zullen de zegen van God ontvangen. Juist, so awo, van back na Job. Laten we teruggaan naar Job. Que men Job a adorar apesar de. Dus Job heeft aanbeden, ondanks dat. Juist, het probleem bij zich wel. Que men die messen koos ku diablo kita turkos voor die Job. Precies net als Satan heeft alles van Job afgenomen. Assim de fim de tempo diablo kita turkos voor die nos. Zo gaat ook gebeuren aan het eind van de tijd. Satan zal alles van ons afnemen. Então, ore momento chega, En wanneer het moment komt, bobor bisa met de ware Sabbat. je kan zeggen van ik hou de Sabbat, Pero wat de queja Dios delante de inimigo. maar je gaat klagen tegen God in de bijzijn van Satan. Não se mire? Hebben jullie gezien? So is mais função de law. Dus dit is meer dan de zondagwet. São de law para central inang. Dus de zondagwet staat daar centraal. Eta distinguir o povo de Deus voor de mundano, cabrito voor de carne. Dus hij gaat zien het verschil tussen het volk van God en de wereldse mensen. Dus tussen de geiten en de schapen. Pero, não que vai dizer, pero Mateus 25 também te mostrava. Ik wil niet me verdiepen in dat, maar in Matthäus 25 kan je dat ook lezen. Tu lo que vai querer sim assim pe outro não. Dus alles wat jij niet heeft gedaan voor de anderen. Me tava de tin hamburger, Dus ik had honger, pero quando não me di come. maar je hebt me geen eten gegeven. Então boy king nan te caire. Dus onder wie valt dat? Carne of cabrito. Voor de schapen of de geiten? Op wie valt dat? Ora we querer wat de ware Sabbat so. Dus wanneer je denkt dat je alleen de Sabbat behoudt, Pero we não doen nie die come, Maar je hebt- problema. je hebt je naaste geen eten gegeven, Abo ku Sabbat cultura te vai perder. dus jij met je Sabbat allemaal gaat verloren. Pois é mais função de law. Omdat het is meer dan een zondagwet. Tá inteiro carácter e costa. Het gaat om een hele karakter. Ok, eu bang clausura, so me quero saber tempo mestra passa. Laten we gaan afronden, maar we denken dat onze tijd is al voorbij. Zacarias 3, até texto que me quero men. Zacarias 3. Zacarias. 3. Zacarias 3. Nós agora cita com a minha irmã vai te visa te visavo the Sabbath more fully. Do you know that passage? Sabbath more fully. In Ellen White Code it says in the last days we will preach a Sabbath more fully. So I go into look for it. I don't have my phone with me, but then I will look for this passage. Oké, Assim por aí cita aí. we gaan in ieder geval Zacarias 3. Zacarias 3. Sí, 3:1 mesmo, Zacarias 3. Zacarias 3:1. Dan temos te waar cita também nos posera com Als iemand kan de citaat voor ons zoeken dat de Yes. broeder Steven heeft opgenoemd. Sabbath more fully. Okay. Ito bisa. Ito per problema vai, wat dat punto hoy, da, malubida. Oké, wat was de vraag weer? Oh ja, klopt. Klopt. Sí. Ja. Wat veeg je aan doen? Ja, het was Job 2 en 3. Het was Job 2 en Oké. 3. Hoe waren dat? Oké.
Openbaring 13:7, toch? Presente, betul Alessandro? Oké, mi può tradurre Roman? De zuster heeft Openbaring 13:7 en andere versen gelezen. En wat ze heeft uitgehaald, dat op het moment dat wij zonder Heilige Geest aan de eindtijd zullen moeten wonen hier of verder gaan, dan zal Satan ons treiteren. Yes. God geeft hem de toestemming. Dos minti. Okay. Yes. Bonita, hoor. Met u mijn rond af en ons bij terminaal. We moeten rond af. Oké, entretanto, man, je ziet aqui. De broeder heeft de citaat gevonden. En primeros is, ja. Oké. Primeros escritos, página 33. Het dice, at the commencement of the time of trouble, we were filled with the Holy Ghost as we went forth and proclaimed the Sabbath more fully. Ok, so na comienzo do tempo de trouble, nós guardo llenar com o Espírito Santo e nós vai dilante e a proclamar o Sabbath mais completo. So, ok, o Sabbath tem a ver com... Dus wat heeft de Sabbat te maken? Het tem te maken com, we zullen zeggen in Revelation 4:7. Omdat we hebben het in Openbaring 14:7 gelezen. Wat heeft de Sabbat te maken? Met Adoração. aanbidding. Que men, het bisava nós lo predicar o Sabbath more fully, mais completo. Dus hier de citaat zegt dat we zullen de Sabbat uitgebreider gaan prediken. Tanificar eurei, Dat betekent dan, que atualmente tegenwoordig, nós predicar Sabbath vital. dat wij tegenwoordig nu een halve Sabbat aan het prediken Nós zijn. tem simplesmente o dia de adoração. Het gaat niet alleen om de dag van de aanbidding. Pero é Sabbath mais completo, zo. Não tem dia só, sino é Deus mesmo que tem que adorar. Dus er is een complete aanbidding. Is niet alleen de dag, maar de God van de Sabbath. Van de Sabbat. É seita bem, ok, é só. Dat gaat het om.
Dus de broeder zei, zijn wij dan de 5 domme, hoe zeg het, meiden? Nee, meiden, dat doen we nou. Nee, virgin. Nou, Hoe zeggen we virgin? nou, dan moeten we... Maagden, ja, sorry. Dat kon je hoor, hier. Maagden, maar meiden Oké. zijn ook wel maagden. Zo, broeder. bam, sereko. Zacharias, dus nog naar Kava. Oké, we gaan afsluiten met Zacharias. We zijn nog niet klaar. Maar zo waak, noske predicare revolution de stress. Omdat wij willen openbare 13 gaan prediken, toch? I revolution de squatter, En openbare 14. pero con adoración na mitar. Maar dit is een halve aanbidding. En toen adoración na mitar, Dus een halve aanbidding. pa quem sobra mitar daarbij. Dus de andere helft van de aanbidding, aan wie behoort dan toe? Maar mire, Hebben jullie dat gezien? Dus Amen. halve. que men Dios no te trae con mitar. Dus God werkt niet met halve. Seja de Dios of mamon. Of is God of Mammon, één van die twee. E não porta tu dos no mesmo momento. Je kan niet op dezelfde moment allebei aanbidden. E a ONU se compreende de com hermano vai de bisonota tour adorador de sábado lo anheceu. En nu begrijpen we waarom zuster Ellie White zegt, niet iedereen die op de Sabbat aanbidden, zullen het zegen van God krijgen. Juist, e maneira de visão de Mateus 7:21. Zoals in Matthäus 7, 21 tot 23 zegt. Nota turgo visa Senhor, Senhor, lo heredar reino de Deus. Niet iedereen die Heere zeggen, zullen het koninkrijk erven. Mas sunco a se voluntad imitata com de cielo. Maar degene die het wil van God doet, die in de hemel is. Então de dia e hope lo misami Senhor, Senhor, não te demo number, não sa se milagre. Op die dag zullen heel veel zeggen, Heere, hebben we niet op je naam wonderen gedaan? Não te demo number, não se saca demônio não. In uw naam hebben we demonen eruit gehaald. Então eu ora elo mi bisa, vai foi mi não nunca me conhece vosso. En dan zal Jezus zeggen, ga weg van mij. Ik ken jullie niet. Ik heb nooit van jullie gehoord. Ok, vamos ser, Oké, Zacarias we gaan 3:1. afsluiten. Zacharias 3:1. 3:1. E ora ela mostrava sumo sacerdote Josué para delante de ángel de Senhor e Satanás. Que meni Josué para mij dinandos. Dus daar toonde hij mij Joshua, den hoge priester, staande voor het aangezicht van de engel des Heren. Dus dat hij stond te midden. Anto la bimpa sikiko, acusé. En de Satan stond aan zijn rechterhand om E hem te Senhor wederstaan. disse, boa que é mesma palavra que ele usa em Judas, versículo 9. Dus hier gaan we verder zien dat hetzelfde woorden heeft gebruikt dan wij in Judas 9 hebben Senhor gelezen. repreendeu. Te coi avisa toch? Wat heeft hij gezegd? Senhor repreendeu, Satanás. Dat God jou, laat me kijken, onder. Rebuke you, the Lord rebuke you. Oké. De Heere schelde uit. Sim, Ja. dus vamos, laat me zeggen aqui na Euri. Laten we hier sluiten. Dus, ora ku ami ku wasu wo sera awe. Si Dus- sera. Dios dus- laga no, pero si aceite caso. Als het geval is dat onze ogen vandaag gesloten worden, hopen we van niet. Ja. Pero si aceite caso, Als dat het geval is, ela sera bou de adoração de quem? wordt die gesloten onder de aanbidding van wie? Dat is de vraag. Dat is de vraag. E Satan não sopa conteste. En dat kunnen we alleen persoonlijk antwoord geven. Ok, vamos ser, vamos baixar palavra oração. Laten we gebed. Tata de amor, nós se amamos danke, tata. Vader in de hemel, we danken u. Nós agradecemos, Senhor, para o tema que nós podemos estudar hoje. We danken u voor het thema die we vandaag kunnen bestuderen. Senhor, hope bem nos dal pega solamente na Sunday law. Hope bem nos pega solamente na Sunday law. Meerdere malen luisteren we alleen naar de zondagwet. De qual de importante verdade. Het is inderdaad heel belangrijk. Pero vamos adorar Deus e servir com inteiro nos coração. Maar u zegt aanbid God en aanbid hem met een hele hart. No riba e dia de sete so.
Niet alleen op de 7e dag, pero nos pide que para também de adoração 24/7. maar u wil dat wij u aanbidden 24/7. Ajuda-nos para chegar inang, Senhor. Help ons om daar naartoe te streven. Para estimar de internos coração. Dat we van u houden met onze hele hart. E adorar a você e servir a você. En dat wij u alleen aanbidden en u alleen dienen. Doe-nos vitória riba picata de amor. Geef ons overwinning over onze zonden. Por meio de sangue de Senhor Jesucristo. Door de bloed van onze lieve Heer Jezus. En ons petition aan we meente in nome de Jesus. Is onze vraag in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Dus dank je, Romanos, Sigi. Dank u wel, mijn geliefde broeders. We gaan verder. We gaan nu naar de mededelingen. We gaan naar de mededelingen. Wacht heel even op broeder Steven, dat hij het even op de beeld zet. En zoals wij net hebben gehoord, wij moeten elke dag met de Sabbat in ons hoofd leven. En dat betekent, ook al heb ik problemen, pijn of verlies, ik heb de rust en de vrolijkheid in Jezus. We beginnen. Eerst we hebben in juli de laatste week en de eerste week van augustus hebben we een campagne over het boek Grote Conflicten. Het zal deels online zijn en deels in de kerk. In september hebben we ook nog een campagne, dus we hebben 2 campagnes dit jaar. Eentje is eind juli, begin augustus en die andere is van 20 september tot en met 27 september. En dit campagne wordt gehouden door pastoor Maurice Berry en andere pastoren die wij 19 juli hier zullen gaan ontmoeten. 19 juli hebben wij een speciaal programma. Wij beginnen om 11 uur. En dan zijn wij tot 1 uur of 4 hier aanwezig. Dit dag komt voorbereid, want het zal een studie/preekdag zijn. Wat bedoel ik daarmee? Er zullen 3 sprekers zijn op deze dag. Eentje is Maurice Berry, de andere is David Couture en die andere is, help even, Plummer, Ivan Plummer. Ja, 19 juli zullen wij hier aanwezig zijn. En wij vandaag eigenlijk, in juni, in deze maand, zouden wij met het nieuwe Sabbatschoolboek beginnen. Maar het blijkt niet zo makkelijk te zijn om van de oude naar de nieuwe te switchen. Ja, maar de nieuwe Sabbatschoolboeken zijn binnen. Als je wenst eentje te hebben, alleen de Sabbatschoolboeken zijn allemaal in het Nederlands. Heb je een foto misschien, Steven, daarvan of zo? Hoe het eruit ziet. Ook voor de kinderen hebben wij de Sabbatschoolboeken binnen. Die zijn ook in het Nederlands. Die zijn deel 1 is de 7 kerken, de 7 gemeentes. En deel 2 die praat over de 7 plagen van de eindtijden. Dus dit zijn Sabbatschoolboeken voor kinderen en ook voor beginners, voor mensen die net zijn gedoopt en net tot bekering komen, is een zeer handige boek om mee te studeren met deze mensen. We zitten in de maand van profetieën en profeten. Ook wil ik broeders en zusters uitnodigen voor de Zoom-meetings. In de Zoom-meetings hebben wij
is er meer ruimte voor te beantwoorden van de vragen die je hebt. Dus wij hebben elke avond van 7 uur tot en met, soms zijn we om 11 uur nog online, dames. Dus, en heren, soms met het beantwoorden van vragen. Dus dat is ook een punt. Ja? Maar jullie zijn allemaal om 6 uur in de ochtend hebben wij de gebed. Elke 6 uur in de ochtend beginnen wij een uurtje, doen we een uurtje meditatie, zingen, bidden, God aanbidden op de Zoom. Dus in de middag hebben wij de Sabbatschoolprogramma's. Sabbatschoolboek van de boek waar meerdere kerken er nu van studeren, hebben wij dan op de Zoom. Met de tijd zullen we dat ook gaan veranderen naar de nieuwe boek. Maar we beginnen eerst in de kerk met dat nieuwe boek. Sabbatschoolboek. Steven, heb je daar een foto van of een Sabbatschoolboeken? Ja? Ja, dat ga ik. Ja. Kom goed. LSGB, ja. Dan ook hebben wij een aantal boeken die zijn geschreven door broeder Steven. En in die boeken heb je ook stukken die broeder Edson heeft geschreven. Ik heb geschreven. En dit boek is de 3 Engelen boek. De Berda Presente, de Message of de 3 Engelen boek. Ik heb heel veel goede reviews van gehad. Alleen maar dat wij daar inschrijffouten hebben. Maar ja, we zijn mensen, we kunnen niet alles perfect doen, hè. Maar dat de stof echt helder en duidelijk is vanuit deze boek. Dus als je de 3 Engelen boodschap onder de knieën wil hebben, is het handig om dit boek te kopen. Dit boek kost €12,05. Nou, sorry. De 3 Engelen boek was... Ja, oké, die kunnen wij niet op... Ja, sorry broeders en zusters, ik ben dat stuk vergeten. Jullie kunnen gewoon online bestellen, of via Steven of via mij, de 3 Engelen boek. Ook hebben wij het boek Descanso, Mi Descanso. En we hebben ook de Elei Dominical in het papiaments. En de grote conflict hebben wij nieuwe lading binnen. En dat is ook in het papiaments. Hier zien wij de internationale campmeeting. Dit zal plaatsnemen in het Kaarveld, Hengelo. Het is van 27 tot 22 juni tot en met 27 juli. 22 juli tot en met 27 juli is het. Voor meer informatie, voor inschrijving, etc., kunnen jullie contact met mij opnemen. Of Steven, of pastoor, of zijn vrouw. En we hebben de 19 juli hebben we de Worldwide Evangelism Day. Lokaal taco, nostro commissar Vetrempang. Wat ik net heb uitgelegd aan de broeders. We beginnen in de ochtend vroeg. En er zal 3 meetings zijn op die Sabbat. En iedere meeting zal behouden worden door een van de pastors. Die er zullen zijn op die dag. Ja? Amen. Volgens mij zijn we daarmee klaar met alle... Ja toch? Ja, is goed. Nou gaan we over. We gaan even ons God prijzen en loven. Door middel van de zang. Oh, hier kan je de boeken zien. Derumbando e argumento di Sabbat. Descanso, mi descanso es sello of e marca. E lei dominical nacional y ATS Ministry Study Bible Guide di Verdad Presente. Se você deseja book aqui, vou tomar contato com o brother Steven ou a minha persona para isso aqui. Te chama nossa irmã, alsjeblieft?
Oh, ja, trouwens. Ja. Dankjewel, zuster Nella. Wij hebben een project. Geef een hand aan een ander. Dit project gaat als een speer. Alleen om goed van dienst te kunnen zijn, soms hebben wij de centjes nodig en middelen nodig. Dus het is niet zo alleen maar dat we geld nodig hebben, wel spullen, huisspullen die nog goed zijn van jou thuis. En je wilt het een tweede eigenaar bieden, wij horen graag van je. En ook zusters en broeders die het leuk vinden om mee te helpen. Want de werk is echt groot en zwaar. Dus er zijn heel veel mensen in Den Haag die ons hulp nodig hebben. Ik zit helemaal vol. Zuster Nella zit helemaal vol. En we hebben echt hulp nodig als we dit willen blijven doen. Het is heel fijn dat mensen naar je toe komen en dat ze jou vertrouwen. Maar je moet ook iets voor terug kunnen doen voor hun. Dus als de Heer Jezus op je hart hebt gedrukt van ga maar eens zuster Jenny en zuster Nella helpen bij een ander, zijn jullie welkom. Ja. Ja, kijk, wij weten altijd wat er gaande is in het leven van de mensen. En dan, als jij, zeg maar, iemand wil helpen, dan kan je of met Nella praten of met mij van, joh, weet je wat, ik wil graag jullie helpen, met wat kan ik jullie helpen? Ja? Is goed? Is goed. Zuster? Romana nos vai seguir em adoração, cantando Bantur Costima a Deus. Me te pedir Romana, que Romana porá lanta para nos van alabar nos Deus. Olha, Eva opção. 4:22. 422.
Pasión nuestra marcha. Canta más y seca la lágrima. Nos está acercando al amor, nos está cercando al amor, nos estás de terra, más mejor de terra, más mejor. Pasión nos turta marcha na gran ciudad de nos Dios. Nós seguimos cantando Mi que canta é amor de Deus. Cantica 183, 183. Stuurde, né? Ok. Mi que canta é amor de Jesus quem tanto estima com Susana derrama Cristo Jesus mi Salvador mi que canta su amor y Jesús mi alaba la morir pa mi viva mi que canta su amor tan profundo amor mundo no a conocer mi pecado el alabe y acalma mi dolor mi que canta su amor y Jesús mi alaba la morir pa mi viva mi que canta su amor pa mostrar mi tal amor nada bom el área de mi que ta consagra acepta mi oh Señor mi que canta su amor y Jesús mi alaba la morir pa mi viva mi que canta su amor mi que canta su amor y Jesús mi alaba la morir pa mi viva mi que canta su amor. Danke Jesus, danke para morrer para nós, danke que nos sentimos ainda para pintura sabat adorável de liberdade. E nossa sigue com a cantica. Nossa sigue com a cantica perfume a tus pies. Ok, nos está cantando, sí, perfume a tus pies. Yes,
Mickey Consa. 330. 330, ja. Okay. Ave mi que consagra mi eterna mi Señor, paso mano mi guía, pa quedarte en su amor, pa quedarte en su amor. Y mi piana derecha a servir de amor, y mi voz la que canta, canto da mi Salvador, canto da mi Salvador. Y mi lepnang bon derecha, pabo amor dan por cantar. Por mi bien o por tu mele, nada mi quiere tener, nada mi quiere tener. Por mi tempo mi querta consagrada por altar, y mi pensamento tu emplea para honor, emplea para honor. Amém, amém. Prometo que nós vamos passar de um serviço divino, que eu estou pedindo para tomar um assento. Nós vamos passar para recolher nos sábados, nos ofrenda, nos diezmo e ofrenda, que me chama nos diácono. We gaan nu de offeranden ophalen. Dus Eu pensava que nós vamos cantar e cantica tá mais bendicionada para Duna, que recebi. en voor deze lied, voor deze, wat we gaan doen, we gaan deze lied zingen. Dat is meer om gezegend te worden, door geven. Tu, laat Steve wel potet, en wel zie. No, não que tem Joycita. Oh, não está em oficial linário. Em Joycita, sim. Não que Oh, zie je, dan meteen in de church. Entende? Yeah. Tá mais bendicionada Paduna, curisibi. Recebo ofrenda de amor. Mas uma gran fieldad habita bordo demostrar por diezmo una ofrenda dona turgo amor na você yo. We want to pray for the offerings that were collected. If you don't mind to kneel down, those who can, let's pray. Father, we thank you for these offerings that were collected. We ask you, Lord, that you help us use them according to your word, that you bless them, that you multiply them, and that they be
Lord, a blessing to many. Oh, Father, be with us. Thank you for your blessing at this time on this money that was collected, and also bless those and their families that gave it. In Jesus' name, amen. Ahora nos van a atentamente escucha Pastor Sebastián que lo vai apresentar e pang saka voor die Shalom. Ik heb die Zuster Naomi om te vertalen alstublieft. Happy Sabbath, everyone. Gezegende Sabbat. I want to welcome those who were not here last Sabbath or before. Ik wil in ieder geval diegenen welkom heten die er vorige keer niet Elton waren, and die nieuw his zijn. parents, welcome. Welkom. Yeah. And also those who were here, the mother of Jaden, I think. Yeah, right? Ja. Welcome to the house of the Lord. En ook Ja. welkom in het huis van de Heer. Of course, young men as well. And the sister that was helping us to sing. Yeah. Ja. Now, I want to claim a promise. Before we start, Voor we beginnen willen we eerst een belofte claimen uit het woord van God. that is in John 16:13. Johannes 16, vers 13. John 16:13, the Bible says, "Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, but he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come." Maar wanneer die komt, de geest van de waarheid, zal hij u de weg wijzen in heel de waarheid. Want hij zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken en de toekomstige dingen zal hij u verkondigen. So, last Sabbath we were studying how to prove that Sister White belongs to the biblical canon, purely with the Bible. Ja, vorige week hebben we bestudeerd over Ellen White en hoe je kan bewijzen dat haar schriften horen bij de Bijbelboeken, puur vanuit de Bijbel bewezen. So just as a short review, you have some biblical patterns throughout the Bible with the prophets. Een korte herhaling hierop, wat we hebben gezien, is dat er een patroon in de Bijbel zichtbaar is. So we just saw that God gives a prophecy and there are two prophets involved. God geeft een profetie en er zijn altijd twee profeten die daar een deel in hebben. One at the beginning and the other at the end. Eén aan het begin en de ander aan het eind. The first one announces the time prophecy, De eerste profeet kondigt de tijdprofetie aan, but because the prophecy is for a long time, maar omdat de profetie lange tijd op zich laat wachten voor de vervulling ervan komt, the prophet dies. sterft de profeet die het aangekondigd heeft. So prior to the fulfillment of the prophecy, En dus kort voordat deze profetie in vervulling moet gaan, the Lord raises another prophet to announce the fulfillment of that prophecy. dan wekt de Heer een volgende profeet op die de vervulling daarvan aankondigt. And we gave a few examples. We hebben verschillende voorbeelden daarvan gezien. We gave the example of Enoch and Noah, Methuselah and Noah. Methuselah en Noach. We gave the example of Abraham. Ook het voorbeeld van Abraham. God gave him a prophecy of his people being slaves for 400 years. God gaf hem een profetie dat zijn volk 400 jaar in slavernij zou zijn. But he didn't see that prophecy coming to pass because he died.
Maar hij stierf ondertussen en zag niet hoe dat in vervulling ging met de redding van zijn volk. Also, then he announced he was the first prophet that received the prophecy, the time prophecy. Hij kreeg de tijdprofetie. So the fulfilling prophet would be who? Maar wie kondigde de vervulling aan? Moses. Dat was Mozes. So that's the pattern. So you have the same pattern with Jeremiah giving a prophecy of the captivity. Hetzelfde zien we bij Jeremia. Hij gaf de profetie over de ballingschap. But he prophesied that Israel will come back after 70 years of captivity. Hij kondigde ook aan dat ze na 70 jaar terug zouden keren naar hun land. But he died in the meantime. Maar ondertussen stierf hij. So all the prophets God will raise to announce and work out the fulfillment of Dus that prophecy. andere profeten werden opgewekt om om aan te kondigen dat de vervulling nabij was. So you have for a time prophecy you have two sides. Dus je hebt altijd bij tijdsprofetieën heb je twee. The prophet that announces the time prophecy, Degene die het aankondigt, then he dies. hij sterft. Then the prophet that announces the fulfillment of the prophecy. En de profeet die de vervulling dan vertelt, aankondigt. All right. Then we gave the question that Daniel, the Lord gave many prophecies to Daniel, Daniel kreeg veel profetieën. and so Daniel prophesied. You know, the first pillar of our faith. Hij sprak over de pilaren van ons geloof Yeah, Daniel 8:13. in Daniel 8 vers 13. And he said unto me, unto 2,300 days, and then shall the sanctuary be cleansed. Tot 2300 avonden en morgens, dan zal het heiligdom in rechte staat hersteld worden. All right, that's the longest time Dat prophecy, is de langste tijdsprofetie in de Bijbel. and you have two sides of it. En ook daar heb je twee kanten. The first side is obviously Daniel, Daniel die het aankondigt, die deze profetie ontving. right? God gave the prophecy to him, God gaf hem de profetie. so he died. Hij stierf. But the prophecy goes till 1844, right? Maar de profetie duurt, die 2300 dagen, tot 1844. When was the full biblical canon compiled? Maar wanneer werden de Bijbelboeken al afgesloten? When Jesus came. Toen Jezus kwam. When Jesus came. Dus Yeah, then we had the Old Testament. je had het Oude Testament toen Jezus op aarde was. And the New Testament was compiled within the first century. En het Nieuwe Testament was afgesloten in de eerste eeuw. So the prophet that God will raise to announce the fulfillment of the 2300 days cannot be in the biblical canon because it closed in the first century. Daarmee moeten we dus ook de profeet die de vervulling van deze profetie aankondigt, niet binnen de Bijbelboeken zoeken. Want dat kan niet, want die was al afgesloten in de eerste eeuw. So how do you know that that was the right prophet God was calling to announce the fulfillment of that prophecy? Dus hoe weten we nou dat zij dan de juiste profetes was die door God geroepen was om de vervulling van deze profetie van Daniel aan te kondigen? Because the prophet is not speaking about anything else than the prophecy of the former prophet. Omdat waar deze profeet dan echt de nadruk op zal leggen en daarover zal hebben, is de profetie die door de aankondigende profeet al was gedaan. All right. So, the 2300 days began in 457. Dus de 2300 avond- en morgensprofetie begon in 457. Yeah, and of course you have many details in the process, but let's Er make it zijn een simple. heleboel details, maar we houden het even simpel. So it reaches 1844. En het komt uit in 1844. The first prophet that announces it is Daniel. De eerste profeet die het aankondigde was Daniel. So
and then you reach 1844. So around 1844, Dus rond 1844 the Lord will raise someone zou de Heer iemand opwekken announcing the fulfillment of the text of Daniel 8:13. die dus het zou hebben en dat aan zou kondigen van Daniel 8, vers 13. And he said unto me, Hij zei tegen mij, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. 2300 avonden en morgens, dan zal het heiligdom in rechte staat worden So it hersteld. was the cleansing of the sanctuary. En wat was de reiniging van het heiligdom? That was the process done in the most holy place. Het was het proces wat in het allerheiligste plaatsvond. So then the teaching from the true prophet would be the announcement of Jesus going from the holy to the most holy place. Ja, dus wat zou dan het thema zijn van profeet die dit aankondigt? Dat zou zijn dat Jezus overgegaan is van het heilige naar het allerheiligste in het hemels heiligdom. Now, here we have something also very interesting. En hier hebben we ook iets interessants. Very interesting. Heel interessant. That not so people know about. Dat niet zoveel mensen weten. Around that time, Rond die tijd, I mean 1844, rond 1844, Satan had already noticed the pattern God was using. Satan die had al lang het patroon in de gaten, zoals het in de Bijbel voorkomt. Right? So around 1844, he also raised other prophets. Dus rond 1844 zorgde hij ook voor To profeten, create confusion, you know? om verwarring te stichten. All right. That means he understood something. Het betekent in ieder geval dat hij één ding heel goed begreep. How was Satan then counting or calculating the 2300 days prophecy? Hoe berekende hij dat dan? Die 2300 avonden en morgens. There is only one answer. Er is maar één antwoord. He was using the day-year principle. Hij gebruikte het dag voor een jaar principe. Anders had hij daar niet op gekomen. Do you see that? Ziet u dat? Because he's raising prophets around 1844 when he knew God also will raise one at that time. Want hij wekt profeten op rond die tijd, omdat hij weet dat God ook een ware profeet Alright. zal roepen in die tijd. Now, what that means? Wat betekent dat? It means that prophecies being studied or interpreted Het betekent dat profetieën die bestudeerd en uitgelegd worden, based on a literal calculation gebaseerd op een letterlijke berekening. are wrong. Huh? Are wrong. Wrong. Zijn verkeerd. Verkeerd. Yeah, little bit Dutch here and there is not bad. Now, why the day-year principle is essential to understand this issue of the gift of prophecy? Waarom is dit dag voor een jaar principe zo belangrijk om de interpretatie van Bijbelse profetie te begrijpen? Because you see many others interpreting Bible prophecy and then launching it into the future. Want je ziet heel veel mensen die de profetieën nemen en het in de toekomst leggen. They could be sincere brothers and sisters. Het kunnen hele oprechte broeders en zusters zijn. But this way of Bible studying is from the Jesuits. Maar deze manier van studeren en van Bijbelse interpretatie komt van de Jezuïeten. Now, and of course the devil knows that it is wrong. En de duivel weet dat het verkeerd is. If he will have applied the 2300 days prophecy literally, Als hij de 2300 avonden en morgens letterlijk had toegepast, then he wouldn't come up with false prophets around 1844. dan zou hij met al die valse profeten niet zijn gekomen in 1844. Then it would be much earlier. Dan zou dat namelijk veel eerder zijn geweest. Do you understand that? Kunt u me volgen? But because he knew that the day-year principle, which is one year for a day,
Ja, dus omdat hij dus dat dag-jaar-principe kende, daarom kwam hij ermee voor de draad rond 1844. Is God's way of interpreting the Bible based on symbolism. Is Gods manier van uitleggen in de Bijbel gebaseerd op symbolen. So he counted the prophecy that way. En hij heeft de profetie net zo uitgelegd And qua tijd. he had the right timing. En hij was dus precies op tijd, qua tijd. All right, there it shows that the thief is caught by his own doing. Ja, dus de dief wordt gepakt door zijn eigen wijze van doen. So same right here. Ja. Now, what is the other identifying mark? Wat is nog een identificatiekenmerk? That all the prophets that he rose, Alle profeten die hij opwekte, none spoke about Daniel 8:13. sprak geen één over Daniel 8, vers 13. Let's see a few examples. We gaan een paar voorbeelden zien. And of course, you know that visions must comply with biblical patterns. En we weten dat de visioenen die mensen krijgen, die moeten overeenstemmen met de Bijbel. Right? Now, here we have the prophet of the Mormons, Hier hebben we de profeet van de Mormonen. 1820, that's around 1844. Dat was 1820, ook rond die tijd. You see, and now that vision, let me see if I can, oh yeah. One of them is Jesus and one of them is God the Father. Hier, hoe ze het voorstellen, is de ene als Jezus en de ander als God de Vader. Both came down to earth to talk with. Allebei kwamen op aarde om te spreken met mensen volgens dit visioen. Now, does this vision comply with the biblical patterns? Stemt dit visioen overeen met het Bijbelse patroon? Where do you see a vision in the Bible Waar ziet u in de Bijbel een visioen where God the Father and God the Son both come down to earth at the same time to speak to someone? waar God de Vader en Jezus beide naar de aarde komen om met mensen te spreken? So it doesn't match the biblical criteria. Dus het is niet gelijk met het Bijbelse criterium. All right. Now, among other things, but all right. Now, these are some golden plates, what they call the Book of Mormon. Ja, ze hebben het dus over het boek van de Mormonen. And so that was the whole thing about, it was not about Daniel 8:13. Het ging niet over Daniel 8, vers 13. It was about something else. Over andere dingen. Yeah, all right. Okay, then they had to translate that book in golden plates into English. In ieder geval, hij zou het boek met de gouden bladzijden zou die dus vertalen. And of course, one of the signs in the Bible of a true prophet Een van de tekenen die de Bijbel geeft over een ware profeet, is that the prophet's teachings dat de leer van de profeten will not appeal to the carnal inclinations of the heart. dat hij geen, we zeggen, geen appel doet op het vleeselijke hart. So, but with this we see some polygamy going on, Hier zien we polygamie among other things. en andere dingen. Now, this was another prophet. Now, notice the date when he was beginning his work. Hier zie je nog een profeet uit die tijd, Andrew Jackson Davis. En je ziet weer de tijd. It's also around 1844. Ook weer rond 1844. All right. No time to read everything. Notice this one. Hier heb je Charles Russell Taze. Watchtower Society, also around 1844. Dat is van de Jehovah Getuigen. Is ook rond die tijd. And all right. Now, notice that this one here is telling a similar thing what people believe today about Jerusalem. En hier vertelt hij iets wat eigenlijk vrij veel hetzelfde is als wat mensen tegenwoordig nog geloven over Jeruzalem. People today are dispensationalists. Want mensen geloven in de dispensatie van Israël. What that is? Ja, en hij gaat het uitleggen. That is that Israel is still the Holy Land.
Ze geloven dat Israël nog steeds het heilige land is, Jews is still the people of God, het volk van God. and that the Antichrist will reign for 3 years and a half in Jerusalem in the future. En dat de antichrist 3,5 jaar in Jeruzalem zal regeren in de toekomst. Now, why 3 years and a half? Waarom 3,5 jaar? Because they don't count one day for a year. Omdat ze niet het jaardagprincipe gebruiken in de uitleg van de They count profetie. one day for one day. Dus one day is one day. Yeah, Ja, dus ze nemen letterlijke dagen. and that is Jesuitism. Dat komt van de Jezuïeten. And the throne of that Antichrist happens to be where the Golden Dome is in Jerusalem, where the temple was. Ja, en ze kijken dan naar de plek waar, zal ik maar zeggen, die moskee staat met die gouden koepel. You know, and that's why they need a third temple, right there in that spot. En op diezelfde plek hebben ze daarom een derde tempel nodig. So that is dispensationalism, and dispensationalism is also from the Jesuits. En ook dat hele idee over Israël komt ook van de Jezuïeten. So do you see, when you watch the news and you see Israel being attacked, and then all the evangelical and the Protestant world in America backing up Israel? Ja, en wat je dus ziet is dat als Israël aangevallen wordt, dan al die christenen in Amerika die gaan eigenlijk direct Israël supporten. That clearly shows that all the Jesuit work is done. En dat laat alleen zien dat het werk van de Jezuïeten heel succesvol is. Now, that's the Protestant world, Dus de protestantse wereld ondersteunt het allemaal. and unfortunately also the Adventist world. En ook velen in de adventistische wereld. There are divine services that are turning into Jewish kind of services in Seventh-day Adventist churches. Er zijn al meerdere adventkerken waar de diensten steeds meer volgens het Jodendom worden ingericht. Elders and pastors and people have complained. Ouderlingen en ook predikanten die hebben zich beklaagd To local conferences. Bij de conferenties. And when I mean at Jewish services, I also mean with the dressing, with the long dressing and all that attire that they have. Ja, en ik bedoel dan ook, ze hebben dan ook die kleding dragen ze precies zoals The local in Joodse conferences dingen. don't see anything wrong in that. En de lokale conferenties, ze zien daar geen probleem mee. Dispensationalism. Maar het is wel hetzelfde, het ondersteunen van Israël en van dat gedachtegoed. It's Jesuitism. Het komt van de Jezuïeten. All right. Now, here's another one, also around 1844. Hier hebben we ook iemand rond die tijd, Mary Baker, Eddy. This one also around 1844. Edgar Casey was ook rond 1844. And so, all right. So we have a few of these false prophets around 1844. Dus er zijn meerdere van de valse profeten rond 1844. Now, I would like to say that that true prophets Ware profeten speak according to the law and to the testimony. spreken in harmonie met de wet en de getuigenissen. Let's see. And probably you know Isaiah 8:20. Jesaja 8 vers 20. And with this, I want to say that a prophet has similarities with a preacher or a pastor, or a layman, whoever is prophesying. Ja, in die zin zijn er gelijkenissen tussen predikanten en profeten waar ze zich aan te houden hebben. Now, who prophesies? Wie profeteert? When God's people is studying God's word Als Gods volk zijn woord onderzoekt and is predicting something for the future based on God's word, en iets voorzegt, gebaseerd op het woord van God, he is prophesying right there. dan profeteert hij. So the indications that we will see now are for prophets, Dus dit stukje is van toepassing
op profeten, as well as for ministers, preachers, pastors, maar- laymen, maar ook voor predikanten en lekenwerkers. whoever is taking the pulpit. Wie er spreekt All op right. de kansel. Now, if we go to Isaiah 8:20, Jesaja 8 vers 20. and to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Terug naar de wet en het getuigenis. Als zij niet overeenkomstig dit woord spreken, zal er voor hen geen dageraad zijn. Het Engels zegt, is dat omdat er geen licht in hun is. All right. Now, I want to go to the book of Ecclesiastes. In het boek Prediker, I know you know this text in chapter 9. ik weet dat u dit kent, Prediker 9, Verse 6. vers 6. And their love and their hatred and their envy is now, verse 5. For the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have they any more every word, for the memory of them is forgotten. Ja, hier staat het, Prediker 9, vers 6. Ook hun liefde, ook hun haat, ook hun afgunst is al vergaan. Ze hebben geen deel meer voor eeuwig aan alles wat er onder de zon plaatsvindt. So Gaat true over de doden. prophets don't talk to the dead. Dus ware profeten spreken niet met de doden. Let's go to 1 John. In Johannes, 1 John chapter 4. in Johannes 4, An identifying mark of a true prophet is that the true prophet has the true doctrine. een ander kenmerk van een ware profeet is dat hij de juiste leer heeft. So a true prophet, we can also say a true preacher sent from God. We kunnen ook zeggen een ware prediker, A true door God preacher, gezonden. minister, pastor, elder or layman, Als of het nou een predikant of een lekenwerker of een ouderling is, if he is sent of God, als hij door God gezonden is, then he will teach the right doctrines given us. dan zal hij ook de juiste leerstellingen verkondigen. If the prophet or preacher or pastor Als de profeet of de prediker, lekenwerker, is not teaching or preaching the right doctrine, niet de juiste leer verkondigt, then he is a false prophet or false preacher. is die of een valse profeet of een valse predikant. Noem maar op. False prophets and false preachers Valse profeten, maar ook valse predikers, must be taken down from the pulpit. moeten ontslagen worden. Ja, weg van de kansel. Yeah, that's what it is. Dat is wat het is. Now that's according to God's word. Dit is naar het woord van God. Niet Nou, omdat ik het zeg. Now, and those prophets had to be stoned. En deze profeten die dat deden, werden gestenigd. All right. Today we will not stone them, Vandaag zullen we ze niet stenigen, but they should not be taking our pulpits. maar ze moeten ook niet op de kansel gelaten worden. All right. So, an identifying mark of a true prophet is the true doctrine. Dus een kenmerk van een ware profeet is dat hij de ware leer verkondigt. 1 John chapter 4, In Johannes 4, the Bible says in verse 2, vers 2. hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Christ is come in the flesh is of God. Hieraan leert u de geest van God kennen. Elke geest die belijdt dat Jezus Christus in het vlees gekomen is, is uit God. All right. So a true prophet, a true preacher, pastor, layman, Dus een ware profeet, een ware lekenwerker, prediker, will teach and preach that Jesus Christ came with a sinful flesh and sinful nature. zal dus prediken dat Jezus met een zondige natuur is gekomen. A false prophet and false teacher and false pastor Valse profeten, valse predikers will advocate that Jesus came with unfallen nature. zullen dus prediken dat Jezus Christus gekomen is met een ongevallen natuur.
Do you understand that? Begrijpt u dit verschil? Fallen nature is not flesh. Een ongevallen natuur is niet vlees. All right. So, do we have people today taking our pulpits and teaching that victory over sin is no longer possible? Hebben wij tegenwoordig mensen die op onze kansels prediken dat overwinning over de zonde niet mogelijk is? Why? Waarom gebeurt dit? Because Jesus came with the unfallen nature of Adam. Omdat ze zeggen, Jezus Christus kwam in de ongevallen natuur van Adam. All right. So those false prophets and false preachers Dus deze valse predikers must be taken down. moeten ontslagen worden. All right. Now, if we go to James, Als we naar Jacobus gaan, what is the lifestyle of a true prophet? wat is de leefstijl van een ware profeet? James chapter 5, Jacobus 5, verse 10. vers 10. The Bible says, take my brethren. Mijn Jan- broeders, James 5, verse 10. Take my brethren, the prophets, Jacobus 5, vers 10. Mijn broeders, neem tot een voorbeeld. who have spoken in the name of the Lord for an example of suffering, affliction, and of patience. Dus neem tot een voorbeeld van het lijden en van het geduld de profeten die in de naam van de Heere gesproken hebben. Have you ever watched these Protestant preachers? Heeft u gekeken naar deze naar protestantse predikers Swimming in money, die zwemmen in het geld, large churches, reusachtige kerken collecting thousands of dollars in a Sunday? en ze verzamelen duizenden dollars op ene zondag? Having private jets? Private jets? Ja, met privévliegtuigen To preach the gospel around quicker. om het evangelie sneller te prediken. You see? Now, the sign of a true prophet Maar het teken van een ware profeet is that his teachings and his writings is dat wat hij leert en wat hij schrijft and his lifestyle en zijn leefstijl, is of self-denial and cross-bearing. ja, dat heeft te maken met de zelfverloochening en het dragen van het kruis. Okay? Now, therefore, as a prophet is similar to a pastor or a preacher, Omdat een profeet gelijkenis heeft met een prediker, so the life of the pastor and the life of the preacher dus het leven van een prediker needs to be in harmony with self-denial and cross-bearing. moeten in harmonie zijn met het kruisdragen en zelfverloochening. So I will give you some practical examples. Ik geef een paar praktische voorbeelden. Sister White says that we should buy quality things. Zuster White schrijft dat we dingen van kwaliteit moeten kopen. But these quality things should match the principles of humility and simplicity. Maar moeten tegelijkertijd ook in harmonie zijn met een simpel leven en nederigheid. So a true pastor and a true prophet Dus een ware profeet, een ware prediker, cannot be driving ostentatious, luxurious cars kan niet overdreven luxe auto's gaan rijden. because it's not matching with the biblical criteria. Want het is niet in overeenstemming met de Bijbelse criteria. It also should not have a lifestyle, a status of financial lifestyle of the wealthy. Ja, en ook geen status onder de rijken in die zin. You know, in some countries, In sommige the landen children of the pastor are in institutions or schools zijn de kinderen van predikanten in scholen that most of the children of the church cannot afford. die de meeste andere kinderen in de gemeente zich niet kunnen veroorloven. They are in an upper class.
Ze zijn de topklasse. Now, that pastor is not a true pastor. Dat is geen ware predikant. Now, in other words, Met andere woorden, Jesus said Jezus zei that the Pharisees and the scribes over de fariseeën en schriftgeleerden, loved the chief seats in the synagogue. ze houden van de vooraanstaande zetels in de synagogen. You see some of these old churches in some countries that the people that are most wealthy, In sommige landen zie je dat in de kerk er een aantal speciale stoelen zijn voor diegenen die het rijkst which zijn. that gives them influence in the church, Waardoor ze veel invloed hebben in de kerk. the pastor, his family, De predikant en zijn gezin, they're not sitting somewhere there in the back. ze zitten niet ergens achterin. You're somewhere in the middle with the rest, mingling with the others. Ook niet in het midden met de anderen. No, in the chief seats, the Bible says. Ze zitten in de vooraanstaande zetels, zegt de Bijbel. Right? A pastor does not do that. A pastor that is called of God, that is sent of God, and And- that lives with God does not do that. Een prediker die geroepen is door God doet dat niet. All right. Now, the other identifying mark Het andere kenmerk in Jeremiah. in Jeremia. Jeremiah 23. Jeremia 23. Jeremiah 23, Jeremia 23, verse 16. vers 16. Thus saith the Lord of hosts, hearken not unto the words of the prophets that prophesy unto you. Zo zegt de Heere van de legermachten, luister niet naar de woorden van die profeten die tot u profeteren. They make you vain, they speak a vision of their own heart and not out of the mouth of the Lord. Zij geven u ijdele hoop, ze spreken een visioen uit hun eigen hart, niet uit de mond van de Heere. Verse 17. Vers 17. They say still unto them that despise me, Steeds zeggen zij tegen hen die mij verwerpen, the Lord has said, ye shall have peace, and they say unto everyone that walketh after the imagination of their own heart, no evil shall come upon you. de Heere heeft gesproken. U zult vrede hebben en tegen ieder die in zijn verharde hart voortgaat, geen onheil zal over u komen. So, what is the characteristic now of a false prophet? Dus wat is het kenmerk hier van een valse profeet? A false prophet, false pastor or false preacher Een valse profeet, een valse prediker, will bring vain and smooth things. zal To the flock. hele aangename woorden brengen You know aan de kudde. those light sermons that you came out the same way you came in. Die oppervlakkige preken, waardoor u hetzelfde naar buiten gaat als dat u binnen bent gekomen. The same way as God said, go to the country, and he said, that's for later. You can stay here in the city. God die zegt, ga op het land wonen. En u zegt, het is niet zo erg, dat is voor later. Ik blijf in de stad. You can still eat meat and chicken and fish. U kunt vlees en kip en vis blijven eten, is allemaal geen probleem. That's not salvational. Dat is geen deel van de reddingsboodschap. The pandemic is in the pipeline and it's towards the end. Ja, But de it's pan- not the end. De pandemie zit in de pijplijn, maar het einde is het nog niet. Yeah, it's good to exercise, but Ja, weet u, het is goed om te bewegen, maar these are false preachers, false pastors. dit zijn valse predikers, God valse says, herders. God says, if you eat meat Want God zegt, als je vlees eet as a Seventh-day Adventist, als Adventist, you may not enter the kingdom of heaven. kunt u het koninkrijk vergeten. This is of a true preacher. Dit is wat de ware prediker zal A zeggen. false preacher will say, you can still eat it, it's okay. Een valse prediker zegt, het is oké. Eet lekker wat u wil eten. Now, when you go to a Protestant church, Als je naar een protestantse kerk gaat,
That is the very same thing that happens. Is dat precies wat gebeurt? In verse 17, the false prophet is saying, you shall have peace. In vers 17 zegt de valse profeet, u zult vrede hebben. When the doom of captivity, of death and sword was coming, Terwijl het zwaard en de dreiging van ballingschap voor de deur stond. what are we doing in our own churches? Wat doen wij in onze eigen gemeente? Did we warn the people not to take the vaccine? Waarschuwen we de mensen ervoor? Neem het vaccin niet. Or did we say, the vaccine is good and Of zeggen we, het vaccin is goed, gaat uw gang. we are taking in a gospel similar as evangelical Protestant churches. Wij nemen een evangelie aan wat hetzelfde is als de protestantse wereld. Now, because we do that, Omdat wij dit doen, we are drinking the wine of Babylon. drinken wij de wijn van Babylon. What is Babylon? Wat is Babylon? That I like about God. En weet u, daar hou ik van God. The second angel's message, Babylon is fallen, De tweede engelboodschap, Babylon is gevallen, refers to the Protestant churches that rejected the message of William Miller. heeft betrekking op de protestantse gemeenten die de boodschap van William Miller verwierpen. In that text, Babylon does not refer to the papacy. In In the die second angel's tekst, message. in de tweede engelboodschap, verwijst het woord Babylon niet naar de katholieke kerk, It refers to the Protestant churches. maar naar de protestantse kerk. Therefore, in our three angels' messages, Daarom in onze 3 engelboodschap the Lord tells us, vertelt de Heer ons, and we believe, en wij geloven, that the Protestant churches are Babylon. dat de protestantse gemeenten ook Babylon zijn. And that made it so painful and so difficult for the Adventist church to join in ecumenism. En als we dat echt zouden geloven, dan zou het ook heel pijnlijk zijn voor Adventisten om deel te hebben aan de ecumene. Because it's direct condemnation Want het is eigenlijk een directe veroordeling and not soft one. en geen zachte. But yet, Maar toch. we taking on their service style. Maar wij nemen wel heel veel over van hun manier van diensten. Their worship style. Van de manier van aanbidding. They be in Babylon. Wie? They be in Babylon. Ja, terwijl zij bij Babylon We horen. drink the wine of Babylon. Wij drinken de wijn van Babylon. Now, preachers, all pastors and preachers advocating it. En ook predikanten die dat voorstaan. Now, therefore, Daarom it is important is het belangrijk that you go to a place where food is served. dat u gaat naar een plek waar u voedsel krijgt, geestelijk. Not where a gospel of lies is served. En niet een evangelie met leugens. Now, coming back to our topic, Terug naar ons onderwerp. we do have some evidence Er zijn verschillende bewijzen that the spirit of prophecy was given through a supernatural power. dat de geest der profetie door supernatuurlijke kracht werd, bovennatuurlijke macht werd gegeven. Some don't believe in the spirit of prophecy, Sommigen geloven niet in de geest der profetie, but that is not based on inconsistencies they have found. maar dat is niet gebaseerd omdat zij hebben gevonden dat iets niet klopte. But that is based on joining the majority that is growing more and more in a belief towards the testimonies. Maar omdat ze de meerderheid volgen die meer en meer ongelovig wordt ten opzichte van de getuigenissen. But not because they went through the evidence. Maar niet omdat zij de bewijzen daarvoor bestudeerden. So, I would like to share here quickly what is some of this evidence. Ik wil een stuk van deze bewijzen met jullie delen. At the beginning of the ministry of Sister White,
Aan het begin van het zendingswerk van de roeping van zuster White, there were some that also wanted to test in unbelief the spirit of prophecy. waren er ook mensen die daar niet in geloofden. So at the time, James White and Sister White were based in Michigan. James en Ellen White waren in Michigan, in Amerika. They were invited to hold some meetings in New York. En ze waren uitgenodigd om een aantal lezingen te houden in New York. And so they went there, En ze gingen daar naartoe. and they were assigned to go to a specific address. En ze zouden naar een specifiek adres gaan. And then the organizer of the meeting, En degene die deze lezingen organiseerde, from one day to the other, said to everybody that will attend the meeting, zei van het ene moment op het andere tegen diegene die deze lezingen zouden bijwonen: we will not go to the address given to James White, we gaan niet naar het adres wat we gegeven hebben aan but we will James White. go to Randolph. We zullen naar Randolph gaan. And nobody told anything, only that. Dus die mensen werden ingelicht van die groep om naar die plek te gaan. That night, En James en Ellen White wisten nergens van. that En de night, organisator ook niet verder. that die night, bij Sister hen was. White had a vision of the Lord. Maar die avond, of die nacht, toen had Ellen White een visioen van de Heer. That the next day she should not go to the address they told her. En daarin werd haar gezegd door de Heer: je moet niet naar dit adres gaan, But that she should go to Randolph. maar je moet naar Randolph gaan, naar dat en dat adres. So next day they were preparing to go. De volgende dag maakte ze zich klaar om te gaan. Sister White said to her husband, we go to Randolph. En zuster White zei tegen haar man: wij gaan naar Randolph. And he said, but the address is not in Randolph, it's in another place. Maar hij zegt: nee, maar het adres wat ze ons gegeven hebben is niet in Randolph. And she said, I don't know, the Lord told me we need to go to Randolph. En ze zegt: ik weet het niet, maar de Heer heeft gezegd dat we daar naartoe moeten. Yeah, when the Lord tell you something, he will not explain why. Als de Heer je iets zegt, moet je niet vragen gaan stellen waarom allemaal. Just do it. Doe het gewoon. No explanation. Geen uitleg. Even if you don't understand it, just do it. Zelfs als je het niet begrijpt, doe het gewoon. Only to him you can give blind obedience. Dus alleen aan de Heer kun je volledige gehoorzaamheid geven. And so they went to Randolph. En zo gingen ze naar Randolph. And everybody was in that building in Randolph, and the building was packed. Iedereen was daar. Iedereen. Het hele huis zat vol. And when they saw coming in the door, they saw Sister White coming in. En toen ze Ellen White binnen zagen komen, And so they asked, how do you know that the meeting was in Randolph and not at the other address? vroegen ze haar: hoe wist u dat de vergadering hier was en niet daar? And so she said, the Lord gave me a vision. En ze zei: de Heer heeft mij dat laten zien in visioen. And nobody knew, and she didn't know that they were trying to trick her. En wat ze niet wist, is dat er meerdere mensen eigenlijk op die manier haar ten val probeerden te brengen. Maar de Heer was hun te slim af. Now, in that meeting, Ja. she was taken off in vision before everybody. In deze specifieke situatie, met al die mensen, werd zij in visioen genomen. And everybody was free to come close by her and examine her. En iedereen kreeg de vrijbrief om dicht bij haar te komen en zelf te checken, te beproeven Now, of het waar was. in one of these occasions, there came a physician, In een van deze dingen kwam er ook een arts, and she was taken off in vision. terwijl zij in visioen genomen was. And as she was taken off in vision, her face was up, looking upwards, Haar gezicht keek omhoog and the physician came to examine her, close by, body to body. en deze arts kwam dicht bij haar om te controleren. And the physician, in his examination, discovered that there was not even one particle of air, of breath, in her whole body.
En deze arts stelde vast dat zij niet ademde. Totaal niet, dat er geen adem in haar lichaam was. While the vision lasted for 4 hours En dit visioen duurde 4 uur aan een stuk. without breath. Zonder te ademen. And as she was coming off of the vision, En toen zij uit het visioen kwam. and then the physician examined when she was coming out of the vision, En de arts haar onderzocht op het moment toen zij uit dit visioen kwam. he said that it was as when a baby is born and is starting to breathe for the first time. En deze arts getuigde ervan en zei, zij ademt net als een pasgeboren baby die zijn eerste ademteug neemt. That is a supernatural power. Dat is supernatuurlijk, bovennatuurlijke macht. So I invite those that don't believe in the spirit of prophecy, Dus ik wil diegenen uitnodigen die niet in de geest der profetie geloven. you need to think for yourself. Om voor jezelf te denken. And you need to go through the evidence. En om de bewijsmaterialen die er zijn zelf door te nemen. Now only the Holy Ghost power can do something like that. Alleen de kracht van de Heilige Geest kan zoiets doen. Now there was another time, Er was een andere situatie. some were claiming that Sister White was under mesmerism. Omdat een aantal mensen beweerden dat zij onder mesmerisme was. And one of them said that he was a high-up medium. En ja, deze man die beweerde dat hij een medium was. And that he could bring Sister White out of vision very quickly in no time. Ja, dat hij haar binnen no time uit het visioen zou kunnen halen. So that was pioneer Loboroth describes him as being like a muscular man and high and tall. Deze man, dat was Lofbero, een van de pioniers die daarbij was, die beschreef hem als een hele gespierde en grote gezette man, lang. He was the medium. En hij was het medium. And so James White from the pulpit asked him to come and examine her. En James White nodigde deze arts uit om te checken. In that Hoe het particular zat. occasion, which is in another place, En dit was op een andere plek. she was again taken in vision before the whole crowd. En ook daar werd zij in visioen genomen door de Heer voor het oog van iedereen. The building was large, En het was een groot gebouw. and the muscular man, which was the medium, came over. En deze man, die een medium was, die kwam dus in de richting van Ellen White. And as he was coming towards her, En toen hij dat ondernam om naar haar toe te gaan, he was halfway. en hij was halverwege, And as he was ready to take the next step, he turned backwards. Yeah, he turned backwards. ja, en hij was om halverwege en hij draaide zich om. He was scared to death. Hij was bang, zonder eind. Hij trilde helemaal. He wanted to flee the building immediately Hij was helemaal bleek en hij wilde direct het gebouw verlaten. with his face as white as pelt. Ja, zijn hele gezicht was bleek. And James White asked him to come and examine her. En James White, die riep hem terug, hé, wacht eens even. And those who were at the back caught him. En mensen die daarachter waren, die zeiden, nou, doe nou wat u hebt gezegd. And urged him to go and examine her. Kom, doe dat nou en onderzoek dat nu, hoe het zit. So he went back. Dus hij ging terug. He examined her. En hij onderzocht haar. He went back again. En hij ging weer terug. And he said, James White asked him, what did you find? What did you see? En James vroeg, en wat heeft u vastgesteld? He was scared to death. En hij was ten dode verschrikt. He said, I don't know, only God knows. And he fled immediately. Hij zegt, God die weet het. Maar he did say that she didn't breathe. Yeah. Hij heeft wel toegegeven dat ze niet ademde. Maar hij zegt, God die weet het.
En hij maakte dat hij wegkwam. Because he was a medium Omdat hij een medium and was. fallen angels dwelling in him, En gevallen engelen dus bij hem zijn. Satan and his medium could not dwell in the presence of God. Satan en zijn engelen konden niet staande blijven in de aanwezigheid van God en hemelse engelen. This is a supernatural power. Dat is bovennatuurlijke macht. So for those who don't believe in the spirit of prophecy, have you gone through the evidence? Voor diegenen die niet geloven in de geest der profetie, heeft u de bewijzen onderzocht. That the spirit of prophecy is the Lord's word. Het is het woord van God. There was another occasion, Er was nog een geval and again with another physician. met nog een arts. She was taken off in vision. Ze werd in visioen genomen And as she was facing upwards, en ze keek naar boven she said, "Glory to God." en ze zei glorie. Daar En- begon ze altijd mee. Her hands were about this way. Haar handen waren zo. And when you hold your hands this way, En als je handen zo houdt, the physician described de arts beschreef that they could not move her hand 1 inch. ze konden haar hand en arm niet, wij zouden zeggen, geen centimeter verroeren. Het zat in die positie en ze konden haar daar niet uithalen. Your hand may be stiff, Je hand mag misschien stijf zijn, but you could do this. maar je zou dit kunnen doen. With Sister White, you could not do that. Bij zuster White kon je dat niet doen. They pinched her with a needle, Ze hebben haar geprikt met een naald, not provoking the slightest reaction. maar het veroorzaakte totaal geen reactie. And with a finger, Met een vinger they touched the apple of her eye directly, hebben ze direct de appel van haar oog aangeraakt. not causing the slightest reaction. En het veroorzaakte totaal geen reactie. And so, it's a supernatural power. Het is bovennatuurlijke macht. And there was one time Er was 1 keer in another congregation, in een andere groep a young man prayed was een jonge man en hij bad in his mind. in zijn gedachten. And he said, Lord, if she be a true prophet, En hij zei in zijn gedachten, Heer, als zij een ware profetes is, let her reprove my father for drinking coffee. laat zij dan mijn vader terechtwijzen over het drinken van koffie. And before the young man said amen, En voordat de jonge man amen had gezegd in zijn gedachten, she turned to the father wendde hij zich tot de vader and reproved his son of coffee drinking. en vertelde hem, vermaande hem ten aanzien van het koffiedrinken. De zonde van koffiedrinken. May God bless you. Mogen God u zegenen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, Lord, we thank you as in the times of Israel, wij danken u, want net als in de tijden van Israël, you gave them a law and a prophet. heeft u hen altijd de wet en een profeet gegeven. Lord, we thank you now because Wij danken u, Heer, the movement you have raised omdat de beweging die u heeft opgericht, uncovered the law of God. met de wet van God. And also, Lord, you gave us a prophet. En ook, Heer, heeft u ons een profeet geschonken. Lord, we ask you that you help us enjoy the blessings through the spirit of prophecy. Heer, wij bidden u dat we deze zegeningen op prijs mogen stellen die we hebben door de geest der profetie. And that you help us understand that it is not a man or a woman speaking, En dat u ons laat begrijpen dat het niet een man of een vrouw is die spreekt, but it is, Lord, you and your Holy Ghost speaking. maar dat u het bent door uw Heilige Geest. Lord, that the spirit of prophecy, as your word, be authority in doctrine and conflict. En dat uw woord een autoriteit is op het gebied van leer en conflicten.
the final authority, Lord, to settle questions. Ook de autoriteit, Vader, om ieder geschil of vraag te beantwoorden. And to solve situations. En om situaties op te lossen. Father, help us to walk with thee. Heer, help ons om met u te wandelen. We thank you for the people that came today. Wij danken u voor de mensen die vandaag zijn gekomen. Bless them and their families and their friends. Wilt u hen zegenen en ook hun familie en vrienden? Lord, and that you show them to take your word seriously. Heer, dat u hen laat zien dat ze uw woord serieus mogen nemen. In Jesus' name and for his sake. Wij bidden dat in Jezus' naam. Amen. Amen. Quero agradecer pastor Sebastian e sua casa Naomi para atrás para nós e pão de vida diretamente for de cielo. Me alubida a ore romana anúncio, então essa que me que passele niet no aqui que me no outro semana, pero esse mandar op voor de 22 de junho, até o 29 de junho, nós vai ter semana de oração. Então começar via de Zoom. Nós romang Glenda Glenda emergenciana, sim, ja. Lo ting lo vai tene essa aqui para ATS Ministry, e nós lo começa Chaluna, não é Chaluna aqui, sino é seguinte Chaluna dia 22 com esse man de oração e nós lo acaba aqui nanan com programa especial de oração. Ja, dus Romanen loopt een boom mini. Oké, in het Nederlands. Wij hebben een gebedsweek. Dat is ook begin over 2 weken. Vanaf 22 juni tot en met 28 juni. Nos, hebben wij op 28 juni een speciale gebedsprogramma. Dus hierbij worden jullie allemaal weer uitgenodigd voor deze Sabbat om bij ons dit gebedweek af te kunnen sluiten, officieel. Ja. Volgende Sabbat zijn wij hier niet, omdat ATS Ministry een iglesia door qua iglesia? Iglesia de Zion, nos lo vai steunen, nos tem programa in Nanang, pensei nos ta seraki Nanang, e assim na Zion nos lo tá aanwezig. Dus aanstaande Sabbat, nos está aqui não, pero es siguiente sí, nos lo tem programa especial de oração romana. Compreende-me sim, toch? Is het Nederlands? Oké. Volgende Sabbat zijn we hier niet aanwezig, omdat wij een speciale programma hebben in Zion, de kerk Zion. De Sabbat daarop zijn we wel hier. En dan eindigen wij met een speciale gebedsprogramma. En iedereen is uitgenodigd voor deze speciale gebedsprogramma. Begint maandag via Zoom en eindigt Sabbat fysiek hier in de kerk, 28 juni. Ja? Alsjeblieft. Zie, volgende Sabbat is het 23e, dan zijn wij dicht. No, sorry. Is Chaluna, de 23. 21 juni zijn we in Hoogvliet en nee, maar 22 zondagavond begint de gebedswet. Ja, zondagavond beginnen we met de gebedswet. Dankjewel daarvoor, zuster. Ik ben een beetje, ja, vermoeidheid, hè. Mag niet in Jezus, mag niet. Nou, ik wil jullie allemaal zo graag uitnodigen om ook straks voordat je naar huis gaat, iets lekkers, het is niet veel, maar iets lekkers kunnen nemen voor het maag en onderweg naar huis. Ja? Nós também quero pedir o diácono não cozinhar por ajuda nos ali. Me dos diácono não. Kunnen jullie dat voor ons doen? Ja, is goed.
Cristo, atende mi oración, mientras na vomita rogar, ay no pasa by, guia-me sempre na botoro, oh no, na mi duši paz, narodia bodila anti, ayuda-me, Senhor. Cristo, Cristo, atende mi oración, mientras na vomita rogar, ay no pasa by. Cristo, Cristo, atende mi oración, mientras na vomita rogar, ay no pasa by, mientras na vomita rogar, ay no pasa by.